is mijn verzameling. Ik heb van alles. Maar dit is mijn lust in mijn leven. En dan moet je ze niet afpakken. Dat zou ik jammer vinden. Ik heb deze buurt altijd Klein Palermo genoemd. Omdat hij hier heerste. Onze zaak, onze buurt. En zo werkt dat. Dat is het Cosa Nostra. Dat is een cultuur. Dat komt van Palermo. Dat heeft niks met maffia te maken. Cosa Nostra, onze zaak. Dat regelen wij wel. Ik heb niet alleen gezegd, ik blijf. Ik ben ook gebleven. En ik blijf ook tot het laatste gaatje, hoor, echt. Als je hier allemaal nieuwe zooi neerzet, is heel dat beeld weg. Dus dat stuk van de geschiedenis is gone. Komt nooit meer terug. Hier hangt een hele aparte sfeer, joh. Ik zeg niet meer heel de buurt, want ik weet niet hoe die mensen hier achter eten. Maar zoals de oude chef, de Henny Paters, de Rode Wil, Gerard Vostermos, Keesje Dame, de oude Kees, de schele Kees, Wil, Harry, dus de oude kern. Koos is soms ook met een huis bezig. Het vertrekt allemaal. Als je zo aan het begin blijft, blijf je bezig. Ja, zeker. Foutweg, Willem-Rienstraat, alle deuren beschiet staat. Deuren stonden gewoon open. Eerlijk waar, touwtjes eruit, hup. Ik heb de dagen had geboren. En toen ik 5 was, heb ik de lucht terug gehad. Ik heb 23 jaar rustmolen gezeten. Nu zit ik 22 jaar hier. Ik dacht hier blijven voor de rest van mijn leven. Ik heb me door een oude kut. Ik heb weer door bij die kakkers gaan zitten. Want dat wordt dat nog maar, hoor. Ja, als je nou naar het pleintje gaat, jongen, je stopt midden op het plein, hè. Je hebt vogeltjes fluiten en je hebt voor de rest helemaal niks meer. Het leven is eruit.